Well, hallo. Vandaag is juli, de 28e. Het is een zeer schöne dag. Dat is nu krijg een beetje donker. Dat zal dus regen worden het half waren niet. Hoe bij me gaan. Zo je ook down. Morgen wil ik merken wat ik naam Carnitas Estilo Michoacan. Dat is een biedekes vlees, schweinvlees. Dat wordt bruin gebrood. En dan goeie brood met alles in de maak. Ik wil je dat wijzen. En dat smaakt zeer schön. En nu hier, wanneer ik koos, dan neem je dat uit den groten uit. En dan wordt het fijn gehakt. En dan worden tacos van gemaakt. Smaakt bloos zeer schön. Die carnitas, dat komt her van deze zijn van Hernán Cortés. Eerst einmal aus den 1500, dan hadden ze mal Schwein van Spanien. Hadden ze mal naar Amerika gebracht. En dan was Hernán Cortés, die wat Mexico mal heeft ganz eingenomen. Den Einzuhus, als ze hadden een beetje land eingenomen, dan had hij een beetje fiesta. En dan wordt er een Schwein geslacht, en biedekes gesneden, dan wordt het gebrood en zo'n Schwein smalt. En dan wordt er alle soorten van gemaakt en een zeer schön gegeten. Maar dan, dus een stad in Estilo, Michoacan. Dat is daar am Süden Mexico. Die hebben zich geleerd, die carnitas, die biedekes vlees zo broden, met alle soorten spijtjes te maken, of wat immer die doen. Dat smaakt zeer schön. Dan merken er tacos van en verschiedenste soorten vlees, maar het moet schweinvlees zijn. Die doen schweinschuller, den schweins, de meel en de schweinsfeit, de tong, eenmaal uren. Wer weet niet wat alles, dan die er maakt. En dan wordt het gooi gekakt en dan wordt het fijn gehakt en tacos snel met salsa en alles aan. Smaakt blauw, schrikkelijk. En die door Mexico, hier worden je weet wat het smaakt. So, ik wil het maar merken. Ik weet niet wat krijg ze zijn, als je het leggen of als je het gewend zijn. Maar er zijn verschillende soorten, wat ze dat merken. Dat noemt zich Carnitas, Estilo Michoacan. En ik wil het maar merken. Ik heb vele recepten daar gegaan, stunden dat gestudeerd en daar gegaan en haan en tree. So, morgen wil ik uitmerken. En ik hoop die gelegenheid meer dan ook nog mal. So, dankzij. Marius Olaf. Zeer schöne Morgen für die auf Gott uns geschenken. Wir sind auch sehr dankbar dafür. Und von der will wir Carnitas merken. Carnitas Estilo Michoacan. Und ich habe jetzt noch gesagt, was das wir. Und von der will wir das merken. Ich habe da lange gefragt. En dat schmeckt sehr schön. Ich habe in Mexiko haben wir so eine Tacos gegeben. Schmeckt bloß wunderschön. So, ich hoffe mich gleich dort. Wenn wir da was gelegt haben, dann wollte ich den Video sein. Wenn nicht, dann wollte ich das nicht sein. Aber han, nur ich wissen, was von Fleisch wir brauchen. Was wir da alles machen tun, das ist sehr einfach. Das ist Arbeit. Das geht mehrere Stunden, aber das ist das wird. So, nu wil ich wissen, was wir da machen tun. En we dat merken. En dus als ik al zei, er zijn vele soorten recepten. Vele soorten. En dit is een van die. Ik heb een man geleerd in Californië. Die heeft een restaurant. En nu wil ik dat nu openen, zoals hij dat deed. En die deed zo Carnitas Estilo Michoacan. Michoacan, dat is een stad, Estado in Mexico. En dat is waar die dat mal gaan perfect gemaakt. En vandoor is dat verspreid over de ganze wereld in Mexico. En nu wordt alle tacos gegeten, de carnitas. So, nu wil ik weten wat we eraan doen. Oké, dan wil ik weten wat we alles maken doen. Hier hebben we Rennet Schweinslader. Dat willen we brengen aus dem Dagslader in de dag. En dan wordt het ook gekert en dan hier wordt het ook gegeten, weer wel. Als je dan ook schweinsfeit maakt en den schweinsmeel en uren en weet niet wat alles. Maar we worden van der bloß dat. Hier hebben we wat reben, een pak reben, schweinsreben. En hier hebben we een pak wat ze naam pork tenderloin, een beetje van regen, dat is dat zeer weekje vlees. Ik durf te maken, maar zeggen is dat wat verkeerd, maar niet, dat man dat niet deed, dan kan je dat hier ook brokken. En hier hebben we een schweinschenken abgeschneden, een veerschenken, pork shoulder, espaldilla. Dat is wat ze er maken. En hier hebben we zout. En dat waar we het vlees alle geschet uitzouten. En hier hebben we 15 lorbeerblätter. En hier hebben we 3 kap chesnick, garlic, ajo. Hier hebben we 5 appelsien, wat we er maken doen.
En daar hebben we nog een Coca-Cola. Ik weet nog niet meer of ik er zo maak oder niet. En hier hebben we 2 amakjes schweinsmalt. Dat hebben we bij Bernman Meats in Schonseveld. En Winkler Manitoba, daar bij Schonseveld. Bernman Meats. En dat schweinslader, dat hebben we bij Southern Meats Zo, ik heb hier nu 13 kilo vlees. En nu willen we afhangen. Dankzij. Oké, ganz eerste wat we dan nu doen, is dan ons dat vlees met afzalten. Als je dan nog maar een vaart, maar de stille dat uit, ik weet niet, wat ze maar zeggen, is 1% zout van zo'n wuffel vlees. En maar die worden het vlees liever bloß met afzalten en dan hier wordt het vaart een beetje smaken, niet eten. Ja, nu wordt het alles is dit fijn afzalten, al het vlees fijn een beetje afzalten. Ik gebruik grove zout. Ik leg immer grove zout gebruiken. Dat krijgt er dan laagste zout. En dat cocineros dan meer immer grove zout gebruiken. Ja, dus dat werden die alle wegen afzalten. Dan wordt je deze van door wieder. Oké, nu werden we ons dat vaart hier abhärten, wat steekt 400 Grad. En dan werden we dat vlees eerst bruin broden. Dat gezield is, dat sellado. Dat een beetje zo, buiten een beetje zo bebrood is, dat juicy de baan blijft. Dan blijft dat veel weker, dat vlees. Oké, dat vaart is nu van ongeveer 390 Grad uit. Het eerste wat we dan worden doen is waar we de raben hier nemen. Waar we de smak bruin broden. Woehoe! Zeer fijn. Waar we die eerst bruin broden, waar we al het vlees smak bruin broden. En dan wordt dat wat ze dan gezield. Dan dat van buiten zo fijn bruin broden. En dan hier dan is het niet zo dreig. Dan is het zeer fijn nat en juicy. So dat is wat we nu doen. Oké, nu hebben we de raben hier zo meer fijn bruin brood. Waar we eruit nemen, dan wordt het eeuwig vlees ook al smak bruin broden. Oké, dan worden we nu dat eeuwige vlees hier nemen. Dat vaart hebben we nu al bij 400 Grad. Nu doen we de pork tenderloin hier nemen. Die wordt ze van Schuller, van Regen, de weken bij dat vlees. Dan hebben we ook smak bruin broden. En dan worden we het nächste. Ik wil er brood op fijn. Check them all dat. Kijk dat hier. We hebben alle smak bruin broden. Wat ze dan sejarlo. Sealet. Dichtsluten. Dat de buitenkant zo fijn. Nu check them all dat. Oh ja. We hebben alle smak bruin broden. Dat ganze vlees. En daar wordt ik weten wat we het nächste doen. Oké, wat sehr veel Mexicaner dan nog doen. Dan hebben ze hier hebben we een roodblauwe purple onion abgeschnitten. Hier hebben we nog een nate witte sippel abgeschnitten. En dan was het start. Hier hebben we zo'n jugo juice van een citroen, lemon. De rote mank. En dan hier hebben we voor zijn achtel kuffel vinegar, erik. De rote nog mank. En dan doen we door zout even, zoveel als het dan veelt. En ik wil een klein dat maar 1 keer 2 stunden vooruit maken. En dan doen we dat in een tacos nemen van Carnitas. Smaakt bloos, zo ja, schijnt zo. Door, krijg je staat dat rein einfach. Erik, citroen, roodblauwe sippelen, waar je dan ik ga die andere sippelen. Ik doe hier op een half, ik doe niet genoeg. De sippelen, door kijk maar dat. Dan eenmaal amareren, laat dat 1 stunde zetten. En dan wil we tacos maken. Dankzij. Oké, nu hebben we dat laatste flesje alle bruin brood. Zoals ze daar zijn, sellado. Check hem op.
Kijk mal dat. Nu we dat hier met eruit nemen en dan gaan we dat vaat laten klein met aufteilen. Oh, kijk mal dat. En dan gaan we dat alle nemen. Nu gaan we dat vaat, dat vlees alle. Zo smaakt brunjebrood. Dan wordt ze na, dan hebben we dat gesealed. Want dan blijft dat juice, dat week en noten alle baan. Dan kijkt dat niet zo uit, als het hier niet zo dreig. En dat verkijkt het ook niet. Anders als het moest, met te schrijven. Oké, nu hebben we dat vlees alle bruin gemerkt. Het eerste wat we doen is dat we de raben met de kneks eraf draaien. Want die wel ombaten en dan dus de knekkers. Kijk me hier. Goed. Dan moet je een hearing hier doen aan. Anders wordt het vlees alle tussen schof. Nu hebben we het hier aan. En dan hebben we dat aan de spijtje en op het zien en alles gedaan. En dan hebben we dat hier voor 2,5 paar 3 stunden kerken laten, waar het alles raakelijk fijn is, dat het u een eindje plus met een non-ketten. Oké, nu hebben we dat en dan hier hebben we dan de bieter vlees. Waar we hier alle aan vliegen. En ik wil je wezen, maar we dus alle door je vlieg gaan wat we dan doen. Oké, dan het eerste wat we dan doen is dan nemen we deze, we gaan hier fire, we gaan hier fire op zien. Dan doen we dat juice alles stop maken, dan met salt ook. De appelsien had smak afgewassen. Zo, de mine hängt er dan ook zo mee rein. Zo, du hast de start. Fire appelsien doen we er maken. Straks de start. En dan hebben we hier, ik zie die strui, maar nu hebben we hier fire chop garlic. Das steht hier rein, dann hat ich den halb geschnitten, dann schert wir dort an, Feuer, Chop, Garlic, Snack, Acho. Hier haben wir 15 Blätter Bay Leaves oder Lorbeerblätter, Hojas de Laurel, da dort an. Und hier haben wir uns schrecklich feiner Rierstock. Nu werden alle ein bisschen rieren. En dan fehlt er nog één ding. En dat wil je wonderen wat dat is. Ik wil je dat rein voets blijven, anders fehlt hier een daagsel. Ik zal je eerst geweten wat dat daagsel wordt zijn. Nu wordt het hier een beetje stil. Nu wordt het weten wat dat daagsel is. Oké, nu hebben we dat allemaal. De lorbeerblätter. En dat chestnut en de appelsien. En nu hebben we dat daagsel even. Weet je wat dat is? Dat zijn... Dat is Schweinslader. Carnitas. Ay caramba. Wat dat leveren even. Wat dat houdt het dan alle dicht. Ik weet zijn. De Carnitas die vreten de meeste mensen ook uit Mexicanen. Want die Schweinslag, daar blijft je bloos huifd aan. En hoor even. Zo. Ja. Nu hebben we dat lader door even. Nu hebben we dat voor 2,5 paar 3 stunden keer. En dan wil ik in wezen waar dat zit. En daar wil we meer heten. Dankzij, lieve vriend. Dat wordt nice zijn. Nou ja. Kijk, hebben we opgenomen dat konst bluzen. Nu kijk je maar lief. Halle, Deutschland, nu zijn we hier in Michoacan, Mexico. Wat denn? Ik wil niet dat hier maar met daar gaan. Ja, mijn kans is, oh, hakka, waarom? Oeps, zo'n wil ik zeggen. Ik wil je diacoon worden. Ik wil, nu kijk je maar. De Carnitas door, caramba, jongen. En dit is wat 10 gehakt zijn en die, dus een urenmarkt. Ik kom een taco in Mexico, daar had een Schweiz urenmarkt. Dat plinkt me Manitoba, ik wil zeggen, ik weet eenmaal af naar wie dat plinken daar. Meer nogmaals, check maar dat zijn Carnitas, Estilo Michoacan, want je wisten we dat rechten deed, je wouldn't beschrijven. Ik ben smat hier bloß met sterken en down dat ik niet beschrijven. Zo schrakelijk, schijnlijk. Sei dankzij. En nu gaan we dat nog loten 2,5, 3 stunden kerken. Nou wil ik jullie wijzen wat Carnitas tacos zijn. Ja, ik zijn dan wel, ik zijn Obrom zijn broeder en ik zijn van die eiland bij Schtrucklaunt en hij maakt hier Carnitas en moet zijn, een beetje goed hongerig worden, want dat eten voor stunden dat rijdt me maar ik zie hier van jou een soort, ik wil een beetje salsa maken en want je moet wel een beetje checken waar we wieten zijn. Ja, dat zit zeer goed. Yes, ik leef van daar waar we schrecklich zijn het middag gaan. We gaan hier zeer schijn het middag gaan. Dat wordt dit 3 stunden, maar dat is het weer.
En we willen nog salsa's maken. En mijn broer Johan, der is van jou verantwoordelijk voor de salsa's maken. Ik wil niet weten wat hij dat deed. En nächste Mal wil je aan zijn, dat we hem abgedasht hebben. Daar willen we de eten en bloß een zeer schön dag leven. Ik hoop je merkt dat ook. En dan niet bloß thuis alles per in de microwave abwarmen, was smikker anders. Per en buiten nog mal eten merken. Dat recht schön, was de nummers nog mal aufganstig merken, was dat ja ganz schändlich schön. Dat sure that, yep. Okay, hier haben wir unsere Bajan, unsere Serrano Peperschoten und unsere Jalapeno Peperschoten. Und da haben wir Stück Feuer, 10 Chesnick oder Garlic. Und nu werden wir den bisschen räuschen. Und dann werden wir Salsa machen für unsere Tacos. Und mein Bruder Johan, der ist hier von der in charge. Der wird von der Salsa machen. So nu wird ich wissen, was er nu nächste hat. Okay, was er nu wird tun, ist de Peperschoten en Bajan en alles hier op een vier ab. Dan worden die alle een beetje bruin bakken, goed bakken. En daar willen we salsa maken. Mijn broer Johan heeft steeds onwaarschijnlijk zijn salsa te maken. Ah, joh, dat van de uitvang of dat te brokken is er niet. Ja, zolang dat heute is eens als meer krijgen doen, dat moet een beetje zeggen, wat van een beetje spieltjes op de tong heeft, dan zegt dat voort. Darf er sich nicht putzen, dann hat man ein bisschen extra Zeit zum gucken, was da noch stehen. Ja, nu wollte ich das wissen. Nu wollen wir uns das hier alle ein bisschen räuschen. Wenn ich alle räuschen gut ist, dann werden wir Salsa machen. Dankeschön. Okay, das hat hier nu 1,5 Stunde gekocht. Nu kijkt mal, nu wollen wir hier von euch für einen Kaffee kochen, ne, Coca-Cola. Und das ist mein mexikanischer Koch. So, muss sagen, was das ist. Je braucht nicht, weil ich nicht will, aber ich kann, wenn ihr will. Dankeschön. Okay, da wollen wir hier nu Salsa machen. Wir haben hier nu die Bajan, mein Bruder hat nu Bajan und Zeppelin und Peperschoten, alles gebackt, geräuscht. Nu wollen wir hier an den Blender nehmen. So ist das. Ein kleines Vorlag Butter. Und da wird alle ein bisschen nehmen. Und dann werden wir das fein machen und dann haben wir Salsa rein von den Tacos. Ja, wir haben hier Serrano Peperschoten und Jalapenos. Und das ist beides ein bisschen nur für heute. Chesnick. Und dann Chesnick, oh ja, 5, 10, das geht nicht. Und dann wollen wir das einmal durchbraten und dann, wenn es fehlt, dann wollen wir ein bisschen Salz, dass es fehlt. Ja, von ungefähr nur ein bisschen Stout. Und dann dachsel even en dan willen we salsa maken. Kraak de staat, daar. Kraak zo, nu hebben we dat eruit. Check hem mal dort. Nu zijn we eruit zum Tacos maken. Daar, check hem mal. Nu heeft het 2 Stunden gekocht. En ik geloof, dat is eruit. Nu willen we eruit maken tot middag. Bulbas, right? Nou, die ook. Oh, okay. Okay, nu hebben we hier Tacos Estilo Michoacan. Ik wil je dat van dichtbij wijzen. We gaan er een beetje salsa even. Nu gaan we mijn broer Johan hier überschändlich schön eten. Wir haben hier noch so eine eierleide Zeppelin, das ich nicht schon weiß. Die worden ook nog een beetje door even. Ik weet niet of mijn broer Johan al hoort of niet. Maar hier bestaat, da wordt je eigen schaffelt. Dus dan een klein beetje vertrouwen door even, weet je, dat allebei. En nu werden we dat smaken. En dan hier hebben we zo'n Mexikanische Coca-Cola. Ich hoor, nu werden we zijn wordt dat. Wat luist u? Schmeckt aber schrecklich schön. Hier je rood, nu wil ik het nog maar smaken. Wow. Ik. Dat bedoelt ik te leren. So merkt dat ook, ik hoop je het lekker ook, zoals ons. Wens je al passen en Gott zijn zegen. Dan zijn we ons nächste Mal. En dit is vielleicht het laatste video, vielleicht van Stoutje. Ik wil een paar weken nu vielleicht een beetje opnemen, een beetje halsjauen, een beetje rijden aan het winter. So dan zijn we ons vielleicht een paar weken later. Dankeschön.